Oké, hartelijk welkom. In de voorgaande tutorial heb je kunnen kennismaken met het configureren van OSPF. In de eerste plaats heb je kunnen zien dat we ARIA's moeten gaan aanmaken en dat ARIA 0 de backbone ARIA is. Je hebt dan ook gezien hoe de beide routers neighborship kunnen vormen en hoe je dit allemaal moet gaan uitvoeren. We gaan hier terug van start met de basisconfiguratie met de twee routers, tussen router 1 en router 2, en daarna gaan we een derde router toevoegen, en op deze router gaan we dan een ARIA 1 configureren. Gedenk wel dat je hier nu een tutorial ziet met drie routers, maar weet dat OSPF per ARIA 80 routers aan kan. Laat ons nu eerst en vooral de voorconfiguratie gaan maken op router 1 en router 2 en alles gaat je duidelijk worden. Punt 1 en 2. Op router 1 maak een bridge aan en plaats Ether 3 tot Ether 4 in deze bridge. Punt 2 geeft de bridge het IP-adres 192.168.100.1/24 en configureer een DHCP-server. Dit is router 1. We gaan dus naar bridge en ik ga een bridge aanmaken en ik plaats de poorten Ether 3 en Ether 4 in deze bridge. Daarna gaan we naar IP-adresses. En ik ga de bridge het IP-adres 192.168.101/24 geven. Oké. En nu gaan we naar IP DHCP-server en we configureren een DHCP-server. Zo. Punt 1 en 2 is uitgevoerd. Punt 3. Op router 1 geef Ether 1 het IP-adres 10.10.10.1/30 en op router 2 geef Ether 1 het IP-adres 10.10.10.2/30. Wat heb ik al gedaan? Ik heb op router 1 op Ether 1 een netwerkkabel aangesloten en ik heb door middel van Ether 1 op router 2 ook hier de routers verbonden. Wat gaan we doen? We gaan dus op Ether 1 het IP-adres 10.10.10.1 gaan configureren en op router 2 hier op Ether 1 10.10.10.2. En wat gaan we daarna doen? Ik ga vanaf router 1 gaan pingen naar router 2 en we gaan kijken of ik een ping reply krijg. Dit zijn hier terug de twee routers. We gaan dus naar IP-adres en we gaan hier Ether 1 het IP-adres 10.10.10.1/30 geven. Ik zeg oké. En we gaan ook bij router 2 naar IP-adresses en we gaan hier ingeven 10.10.10.2/30. En ik zeg oké. En wat gaan we nu doen? We gaan dus gewoon naar Tools, Ping, en ik ga pingen vanaf 10.10.10.1 naar 10.10.10.2. En ik heb een ping reply, wat wil zeggen dat beide routers zijn verbonden met elkaar. Punt 3, 4 is uitgevoerd en punt 5, vanaf router 1 kan je pingen vanaf 10.10.10.1 naar router 2, naar dus 10.10.10.2. Heb je een ping reply? Inderdaad, dus we hebben een ping reply. Punt 6. Op router 1 geef de router het router ID 1.1.1.1 en configureer een OSPF instance, de backbone ARIA en daarna een template. En punt 7, op router 2 geef de router
het router ID 2.2.2.2 en configureer een OSPF instance, de backbone area en daarna een template. Deze configuratie leunt zeer dicht aan bij de voorgaande. Dus we gaan eerst en vooral naar routing en ik ga direct door naar OSPF. We gaan dus eerst een instance aanmaken en deze instance gaan we zagen. OSPF instance, versie 2, dat is IP versie 4. En hier gaan we nu router ID, ik ga het op deze manier even doen, 1.1.1.1. Voor de rest hoeven wij hier niets te doen. We gaan nu naar area en we gaan een area 0 aanmaken. Area 0, area ID 0.0.0.0. Dat is de backbone area. We gaan naar interface template en hier gaan we ingeven de interfaces. Ether 1, want deze is verbonden met router 2 en bridge 1, want hierin is het LAN-netwerk, de bridge dus. Area 0 en voor de rest hoeven wij hier ook niks meer te doen. Je kan hierbij authentication en die 5 en de key. Hier is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, het gaat hier toch om een demonstratie. En dit gaat hier voorkomen dat er ongeoorloofd ook nog een andere router wordt ingeplucht en verbinding maakt met je andere OSPF routers. En ik zeg hier oké. En nu gaan we naar de tweede router, dus routing OSPF. En het eerste wat we gaan doen is een instance aanmaken en hier gaan we versie 2. Router ID is hier nu 2.2.2.2. Voor de rest hoeven wij niets te doen. We gaan naar areas. We gaan de backbone area aanmaken. Dat is allemaal toch redelijk simpel nu. En nu gaan we naar interface template. Wat moet ik hier gaan ingeven? De interfaces, Ether 1, want deze staat hier in verbinding met router 1. En voor de rest moeten wij hier niks gaan invullen, want hierop heb ik geen bridge geconfigureerd. Dus wat gaan we doen? We gaan hier even verder overlopen. Bij authentication gaan we terug MD5 en hier geef ik terug in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En ik zeg oké. En we gaan even kijken naar neighbors. Zo, en wij hebben neighborship tussen router 1 en router 2. Punt 6 en 7 zijn uitgevoerd. Bekijk de routing tabel van router 1 en router 2. Wat zie je? Kan je pingen vanaf router 2 naar 192, 168, 101? Zijn hier terug de twee routers. We gaan dus even naar IP routes. En wat zie je? Wij hebben hier nog geen enkele routing van OSPF. En nu gaan we naar IP routes op tweede router. En we zien hier is de route toegevoegd. Dus dat 192, 168, 100, 0/24 bereikbaar is via de next-hop 10.10.10.1. En als we nu even gaan pingen, tools, ping. En ik ga gewoon pingen naar 192, 168, 101. Ik heb een ping reply. Punt 8 heb ik uitgevoerd. Wat heb ik nu al gedaan? Ik heb hier nu de router verbonden met elkaar via de netwerkkabel en ik heb hier een layer 3 verbinding aangemaakt. En op router 1 heb ik OSPF geconfigureerd in de area 0, onze backbone area. Ook op router 2, wat heb ik gedaan? Ik heb hier nu op Ether 2
het IP-adres 10.10.10.2 gegeven en ja, ik heb deze geadverteerd en op deze manier hebben wij op router 1 nog niets gezien, want dit netwerk is een lokaal netwerk. En voor de rest heb ik gepingd vanaf router 2 naar router 1 op het LAN-netwerk en ik had een pingreply. Nu het eerste deel is geconfigureerd, gaan we nu een netwerkkabel gaan inpluggen op router 2 en op Ether 2 en we gaan deze interface 20.20.20.1 geven en op router 3 gaan we op Ether 1 een netwerkkabel pluggen en we geven deze nu het IP 20.20.20.2. Oké, en we gaan op de router een Brits LAN gaan aanmaken. Punt 9. Verbind router 2 met router 3 door middel van een netwerkkabel en geef op router 2 Ether 2 het IP-adres 20.20.20.1/30. Punt 10. Op router 3 geef Ether 1 het IP-adres 20.20.20.2/30. Kan je pingen vanaf router 3 naar 20.20.20.1? Dit is hier nu terug het dubbelscherm, maar je ziet, dit is hier nu router 2 en dit router 3. We gaan dus eerst en vooral naar IP-adresses en ik ga hier ingeven 20.20.20.1/30. En ik ga deze toekennen aan Ether 2. En ik klik op oké. En als we even naar het schema kijken. Dus ik ben hier bezig, Ether 2, geef ik 20.20.20.1. En nu gaan we naar router 3 en daar geven we in 20.20.20.2. Versta je? Dan kan ik hier een layer 3 verbinding krijgen tussen router 2 en router 3. Dus we gaan nu naar router 3, IP-adresses. En ik geef hierin 20.20.20.2/30. En dit op Ether 1. En als controle ga ik nu naar Tools, Ping. En ik wil gaan pingen vanaf 20.20.20.2 naar 20.20.20.1. En ik heb een ping reply. Punt 9 heb ik uitgevoerd. En punt 10 op router 3 geef Ether 1 het IP-adres 20.20.20.2/30. Kan je pingen vanaf router 3 naar 20.20.20.1? En inderdaad, ik had een ping reply. Punt 11. Op router 3 maak een Brits aan en plaats Ether 3 tot Ether 4 in deze Brits. En punt 12 geeft de Brits het IP-adres 192.168.201/24 en configureer een DHCP-server. Het zijn hier terug de twee schermen. We gaan dus naar Brits. En ik maak een Brits aan en ik plaats de poorten Ether 3 en Ether 4 in deze Brits. Nu gaan we naar IP. Adresses en ik ga de Brits het IP-adres 192.168.201/24 gaan geven en we gaan naar IP DHCP server en we gaan hier en ik heb dat hier al in orde gebracht blijkbaar, maar we gaan dat gaan verwijderen. We gaan de schierpool zo. Oké, en we gaan dus deze DHCP setup en we hebben hier de Brits, next, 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 zo, next en oké. Punt 11 en 12 heb ik uitgevoerd. Punt 13, op router 3 geef de router het router ID
3.3.3.3 en configureer een OSPF instance ARIA 1 en daarna een template. We zijn hier nu terug op router 3. We gaan dus naar routing, OSPF, en we gaan een instance aanmaken. En deze instance, naam is goed, de versie 2 is goed, want is versie 4, IP versie 4 bedoel ik. En de router ID is 3.3.3.3. Voor de rest hoeven wij hier niks aan te vangen. Nu gaan we naar ARIA's en ik ga dus een ARIA 1 gaan aanmaken. Dus OSPF ARIA 1 en de ARIA ID is 0.0.0.1. En ik zeg oké. En nu gaan we naar Interface Template. En ik klik op plus. Wat moet ik hier ingeven? De interface die is verbonden met router 2 is Ether 1 en ARIA, OSPF ARIA 1. En hier gaan we niks meer invullen behalve Authentication, MD5. En ik ga hier terug ingeven 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En ik zeg oké. En als we nu kijken naar neighbors, ja, er gebeurt niet veel. Want ja, wij moeten ook de configuratie gaan aanmaken op de router 2. Want op router 2 is nog geen enkele ARIA 1 geconfigureerd. Punt 13 heb ik uitgevoerd. Punt 14, op router 2, maak de ARIA 1 aan en bij de interface template maak een tweede template aan. We gaan nu terug naar router 2. We gaan naar routing, OSPF en wat moet ik hier maken? ARIA 1. Dus ik klik op plus en we zien OSPF ARIA 1 en hier ARIA ID is 0.0.0.1. Zie je? En dat is hier alles wat wij moeten doen. En nu gaan we naar Interface Template. En ik ga een nieuwe template gaan aanmaken. En wat moet ik zeggen? De interface die is verbonden met ARIA 1. Laat ons eerst even kijken naar het schema. Als we nu dit schema bekijken, zien we de router 2 is verbonden met router 3 via Ether 2. En dit wil zeggen dat deze interface moet geconfigureerd worden als ARIA 1. Anders kan er geen neighborship worden gevormd met router 2 en router 3. Dus als we verder configureren, de interface is Ether 2 en de ARIA is hier OSPF ARIA 1. Voor de rest gaan we hier bij Authentication MD5 en ik geef hier in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En we gaan hier eerst en vooral even naar routing, OSPF neighbors en ik klik hierop apply. Zo, en de neighborship is gevormd. En als we nu even kijken naar IP routes, zien we dat OSPF hier zegt van 10.10.10.0/30 is bereikbaar via de hop 20.20.20.1. En hier zegt het ook 192.168.100.0/24 is bereikbaar via 20.20.20.1. Punt 14 heb ik uitgevoerd. Punt 15. Bekijk op router 3 de routingtabel. Zie je de netwerken van router 1 en router 3? En kan je pingen naar deze netwerk. Dus wat wil ik doen? Ik wil hier nu vanaf router 1 gaan
pingen naar het LAN-netwerk van router 3. En omgekeerd, ik wil kunnen pingen vanaf dit netwerk van router 3 naar dit netwerk van router 1. Dit is hier nu router 1 en router 3. En als ik naar tools ga, ping, en ik wil gaan pingen vanaf 192, 168, 101, dus hier het LAN-adres, naar het LAN-adres van de router 3, en ik zeg start, zien we, wij hebben geen route to host. Wat betekent dat hier? Ja, er is hier een ontbrekende route, want we gaan even kijken naar router 3, en we gaan hier nu naar de template, zien we dat ik de interface Ether 1 heb geselecteerd, maar je raadt het al, ik moet hier ook de bridge gaan selecteren. En ik zeg oké, en we gaan een start uitvoeren en ik heb een ping reply. Oké. Dit wilde ik je even meegeven. Punt 15 heb ik uitgevoerd. Punt 16. Ga naar router 1 en naar router 3 en bekijk de routingtabel. Kan je pingen vanaf router 1 naar het LAN-adres van router 3 en omgekeerd? Ja, ik heb dat dus in orde gebracht. Punt 17. Op router 1. Verbind Ether 5 met het internet en configureer een DHCP-client. En daarna configureer een NAT, zodat er een internetverbinding beschikbaar wordt. Als we dit schema bekijken, wat wil ik hier nog doen? We gaan dus op router 1 een netwerkkabel gaan inpluggen op Ether 5 en ik ga deze gaan aansluiten op het internet. Ik moet hier dus een DHCP client gaan installeren. Waarom? Ik moet een IP-adres verkrijgen hier op Ether 5 van de ISP. Wat moet ik nog gaan doen? Ik moet NAT gaan configureren, zodanig dat ik een internetverbinding heb. Maar wat ga ik daarna doen? Ik ga dus hier mijn PC gaan aansluiten en ik ga pingen naar 8.8.8.8.8. Hiermee heb ik een internetverbinding op de router 1. Maar ik wil ook een internetverbinding naar deze router. Want ik wil hier ook mijn PC aansluiten en ik wil ook gaan pingen naar 8.8.8.8. En dan gaan we kijken wat er gebeurt. Dit is hier nu router 1. Ik ga naar IP, DHCP client. En we gaan hier een DHCP client gaan configureren op Ether 5. En ik zeg oké. En we zien, ik heb hier een IP adres verkregen. Wat ga ik nu doen? We gaan dus naar IP Firewall. En ik ga hier NAT configureren. Dus ik zeg hier source NAT. En de out interface is Ether 5, action is masquerade. Ik zeg oké. En nu gaan we even uittesten of ik via mijn PC hier op aangesloten op router 1 een internetverbinding heb. We zien hier nu router 1 en als ik naar tools ga, ping, en ik ping gewoon naar 8.8.8.8, zien we ik heb een ping reply. Maar ik ga nu eerst even kijken naar de PC. Dus ik zeg hier eerst en vooral ipconfig slash all. En je ziet, mijn PC heeft het IP-adres 192.168.100.254 gekregen. En ik ga dus gaan pingen naar 8.8.8.8. En ik heb een ping reply. En we gaan dus ook even pingen naar google.com en ik heb eveneens een ping reply. Maar wat gaat er nu gebeuren
Als ik nu mijn PC ga aansluiten op router 3, want OSPF is toch wel geconfigureerd, dus er moet toch wel een internetverbinding zijn. Laat ons hier even naar kijken. Dit is hier nu router 3. Je ziet het hier. En we gaan even naar Tools, ping. En ik ga pingen naar 8.8.8.8. En ik zeg start. En wat zien we? No route to host. En als we nu de PC erbij nemen. En ik ga dus eerst en vooral ipconfig / all ingeven. Zie je. Mijn PC geeft het IP-adres 192.168.200.254 gekregen. En als ik zeg ping 8.8.8.8, ik heb eveneens ook geen ping reply. Wat moeten wij nu gaan doen? Wij moeten op de router 1 een aanpassing maken zodanig dat de default router aanwezig is. Want als we kijken naar IP routes, je ziet hier geen enkele default route staan. En dit moeten we nu gaan oplossen op router 1. Dit is hier nu router 1 en router 3. En ik ga hier eerst en vooral naar IP routes. We zien hier geen enkele default route staan. En nu gaan we naar routing, OSPF. En bij instance gaan we hier zeggen originate default always. Dus we hebben if installed, maar we gaan always. En ik zeg apply en we zien direct is de default router toegevoegd op router 3. En als we nu gaan naar de DOS prompt en we gaan hier terug gaan pingen, zien we, ik heb een ping reply. Dit moeten wij dus doen om de default router te gaan injecteren in router 3. En als we even kijken, ping google.com. Ik heb een ping reply, wat wil zeggen, wij hebben hier een internetverbinding. Punt 17 heb ik uitgevoerd. Ping vanaf router 1, wij hebben dat gedaan en ik had een ping reply en we hebben dat evenzo ook gedaan op de PC. En 19, ping vanaf router 3 naar 8.8.8.8, heb je een ping reply? Nee, ik heb geen ping reply gehad en ook op de PC had ik geen ping reply. Los dit probleem op met OSPF en ping terug vanaf router 3 naar 8.8.8.8 en google.com. Dit heb ik dus ook uitgevoerd. Punt 21. Maak een traceroute naar 8.8.8.8. Dit ga ik dus gaan uitvoeren vanaf de PC en we gaan kijken of alles klopt. Dus we gaan nu gaan ingeven traceroute 8.8.8.8. En we gaan kijken wat er gebeurt. Dus dit is het IP-adres van de router. Dit is het IP-adres van de next hop van router 3 naar router 2. Dit is van router 2 naar router 1. En dan moeten we de internetverbinding hebben. En inderdaad, alles klopt volgens de routing. Oké, dit is wat ik je wilde laten zien. Oké, we hebben hier nu alle punten behandeld. En wat wil ik je hier nog meegeven? We zien dat router 2 fungeert als area border router. Wat wil zeggen dat router 2 zowel area 0 voor zijn rekening neemt als area 1. En hierdoor krijgt router 2 het zwaarder te verduren. Want ja, ik geef nu deze uiteenzetting met één router in area 0 en één router in area 1. En we zien, dit kan uiteraard meerdere routers zijn.
want elke aria kan tot maximaal 80 routers. Dat is OSPF, kan hiermee overweg. Oké, dit is wat ik je nog wilde zeggen. En ja, goed, indien je deze informatie nuttig vond, geef me alsjeblieft een thumbs up en we zien elkaar terug in een volgende tutorial.